de carnavalsposter van Valkenberg en Geul 2013. Hier zijn we de poster van het vorig jaar van Contenaar en Con heeft het penseel overgedragen aan mij. Ik heb de poster mogen maken door dit origineel schilderij van mij voor de poster van dit jaar. Ik houd van beer en van plezier en van lekker stappen door de Noer. Ja, en als het goed is, hebben ze de nieuwe vastelovensposter van Valkenberg. Mevrouw, heb je er nog een? Je hebt geluk, we hebben er nog een. Voor mij goed, je hebt goeie moed en mij lekker amuseren, dat zit mij in het bloed. Alsjeblieft. Nou, bedankt. Gerooid. Een goede vastenavond voor u, ja? Hoi hoi. De vorige aflevering is dat prachtige model. Dat is Audrey Rompelberg uitbroken, waar ik van tevoren een fotoshoot met heb gemaakt. Daar heb ik deze foto daarvoor gebruikt. En dat is ook te zien op het schilderij, hier ziet je het. Ik heb gewerkt met opgewekte kleuren, zeg maar. Rooi, geel en groen. Maar dit ook is ook een schilderij wat voor mij erg confronterend is. Omdat mijn broer carnavalsdinsdag, volgend jaar, 4 maart, is gestorven in het ziekenhuis. Daar gewoon erge krankte. En dat heb ik hierin verwerkt op een subtiele manier. Want mijn broer zijn wens was om te sterven bij een prachtige ondergaande zon. Je ziet de zonsondergang. Hij stierf om 5:15 toen de zon prachtig onderging. En ik heb het meisje eigenlijk afgebeeld als een soort klein. Het is eigenlijk een lach en een traan die de carnaval eigenlijk is en zou moeten doen.